Goedemiddag, eigenlijk iedereen. Ja, meneer Wauw, meneer Doran van de Zona. Het is voor mij natuurlijk een genoegen om alweer iets te doen voor onze jeugd. Ja, en iets te tekenen met hulp van die Zona. Om eigenlijk een bijdrage te leveren aan onze kinderen die naar school gaan. Dus voor mij is het alweer zoiets als, ja, laten we zeggen, een pluspunt. Ja, voor de kinderen die het eigenlijk nodig hebben. Ja, want we hebben natuurlijk veel hulp nodig in het onderwijs, zoals jullie dat zien. En dan kunnen wij ook eigenlijk, laten we zeggen, komen tot de trekken van de scholen en de kinderen die het nodig hebben. We hebben een heleboel kinderen die zorgkinderen zijn. In principe heb ik gezegd tegen meneer Wauw zelfs dat wij eigenlijk, als wij eigenlijk een hulp moeten krijgen, dan wil ik eerst als prioriteit deze zorgkinderen hebben die hulp moeten krijgen. We hebben ook gesproken met die andere, laten we zeggen, andere stakeholders die eigenlijk mee moeten helpen, want ik ben van overtuigd dat wij alleen in het onderwijs, dus de overheid alleen, deze dingen niet kan bolwerken, want we moeten eigenlijk ook hulp van de stakeholders krijgen. En in dit geval krijgen we hulp van die Zona om bepaalde projecten uit te voeren. Daar ben ik zeer blij mee. En ik weet niet of ik aan meneer Doran dus het woord kan geven. Of aan meneer Wauw om iets bij te voegen. Ik heb begrepen dat de meest belangrijkste die spreekt als laatste in deze. Dat is het meest belangrijkste als eerste, daarna als laatste het meest, second meest belangrijkste. Ik wil alleen maar wat kleine dingen toevoegen aan wat minister heeft verteld voordat ik het woord overgeef aan de heer Wauw. Het gaat om een bedrag van 1,2 miljoen. Er zijn 2 projecten dat we gaan tekenen. Het gaat eerst een bedrag van 1,2 miljoen voor de inrichting van mediatheek voor lees. Dank je. Voor het bevorderen van de leesgedrag van studenten. Het gaat over ICT, nascholing van docenten. Het gaat over allerlei dingen die nodig is om het goed onderwijs op poot te zetten. Verder gaat het om project nummer 2. Dat is een iets kleiner project wat geld betreft, maar ik denk dat het even belangrijk is in belang voor het hele WPCO. Is iets van 162.000 gulden. En dat is aan begeleiding van schoolmanagement, etc. En dat is ook belangrijk. Je kan een school pas goed sturing geven als je de management de nodige training en begeleiding kunnen geven. En dat denk ik dat heel goed aansluit aan wat de minister heeft verteld. Het is belangrijk voor de jeugd om iets positiefs te doen eigenlijk. En dat hij is blij. Eén ding is dat hij zei dat het gelden komen van Oezona. Oezona is alleen maar intermediair. Het grootste gedeelte van de gelden komen, alle gelden komen vanuit Nederland. Wij beheren dat binnen de kaders dat Nederland met ons en met de eilanden heeft afgesproken. Nossa firma acuerdo com eigenlijk Oezona. Caminho nós está doen escuchando die VPCO aqui eigenlijk un proyecto dante DNG que costa más o menos 2,algo milhão que moet je dan te gaan, certo costa na escola que dante mestage da escola middelen aan que dan mester aan capacidade e recapacitação também de maestro dan DNG caminho tudo isso aqui te ajuda para upgrade naturalmente e escola para nós portar melhor qualidade de nossa ensinança.